We moeten even naar het doelpunt van de maand, jongens. Staat er maar in, jongens. Het doelpunt van de maand. Makken in Noorwegen. Zorg eventjes. Dit is een doelpunt van LSK Kvinner. En je denkt misschien, waar is dan de makker van het doelpunt? Nou, het is een vrouw. Het is Sherida Spitsen. Zorg eventjes. Van een meter als, nou wat zit dat wezen? Een meter als 30. Nou weet ik toevallig. Het is trouwens nomineerd als doelpunt van de weekend daar in Noorwegen. Gerard, ik weet toevallig, door spelest bij het mediateam. Heeft ze wel eens maken? Nou, op een training. Op een training, alleen nog op een training. Ja, wij trainen nooit met het mediateam. Maar ik dacht eerst, hij is wel houdbaar. Maar nu ik het toch een paar keer zien, maar ik dacht even zeggen, het is toch wel een knap doelpunt. Knappe goal, toch? Knappe goal. We schreven de vrouwenvoetbalwereld achter u, jongens. Dat Henk de Jong toen een keer hier. Ja, dus, dat willen we absoluut niet. Dus hulde. Hulde. Al je stemmen voor het doelpunt van de weekend in Noorwegen. Al je even stemmen op het doelpunt van Sherida Spitsen. Heren, Albert, Andries, Gerard, Tiegetank. Dit wie Bean Sport op internet. Ik zou zeggen, nog een hele gezellige jong. En ons na je weekend. Dag.